Wat ik wilde zeggen is dat ik het gevoel heb dat ik dadelijk ergens hier diep de afgrond in moet springen en hopen dat ik weer terug... Oeh, Maxi Tomaat. Altijd wenselijk. Waarom heb ik nu het gevoel dat ik... Oh, wacht. Oh, dat is deze. Deze heb ik ook vaak opnieuw moeten doen. Omdat ik miste dat hier van die oranje gas, van die oranje dingen voorbij komen vliegen. Oeh, die schokgolf is. Ah! Maar gelukkig als je hem eenmaal hebt. Auw. Als je hem wel eenmaal hebt, dan heb je hem ook. En dan hoef je de rest van het middenbaasgevecht er ook niet meer op te letten. Maar dat betekent dat je hier eigenlijk een set van midbazen gaat krijgen. Waarbij voor iedere verschillende midbaas je... krijg je ook een stukje van de... Auw! Van de ster. Ouch, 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 ouch. Blijf uit mijn buurt. Oh, ik had beter het Meta Knight zwaard kunnen hebben hier. Waarom moet ik het toch voor de giganten zwaard gekozen hebben? Nee, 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 nee. Oh, heb ik het geluk dat die dingen om me heen draaien? Oh, wauw. Dat die tornado's mij niet kunnen raken. Oeh, dat is dan nummertje 2. Nou is nummer 3. En als het goed is, moet het weer... Auw, auw, auw. Ja, daar komt hij weer. Daarboven. Daar zit hij. Daarboven. Oh, de eerste paar keer had ik telkens dat gemist dat er hier langskwamen. En ik dacht van... Jouwtje! Oké, okay, dan blijf maar even in mij staan. Zo kan het ook. Uiteindelijk is het jouw begrafenis. Hamer is anders ook wel erg gaaf. Maar daar zit ik wel met... Oh. Jouwtje. Daar hebben we het. Even levens opvullen. En... Yo! Heb ik hem? Ja, ik heb hem. Maar daarvoor verloor ik wel even mijn... frick. Verkeerd ingeschat. Is toch beter om een hoger niveau... Niveau 2... Kopieerkrachten zijn toch niet zo goed in de geïsoleerde... Eilanden, daar kun je beter met niveau 2 kopieerkrachten zitten. Ik denk non-liter. Oké, okay, dan nu hier nummer 5. En wat krijgen we daarvoor? Een schatkist waar 3 erin zitten. En zo te zien hebben we ook alle. Ik had eigenlijk gedacht dat ik nog niet alles zou hebben. En dat ik hier opzij nog even iets moest vinden. Want... Auw!
Oh, de zeldzame steen zit hier. Juist ja, ik kan me nog herinneren dat er wel hier iets zat. Maar het is de zeldzame steen die hier zat. Juist ja. Hoeveel zitten we? Op 37. Dat betekent dat we nog 9 te gaan hebben. En hierbij kan ik beter jouw krachten, denk ik, gebruiken. Want daarmee kan ik vijanden op een afstand veel beter raken. Al is het misschien wel handig geweest als ik... Als ik... De hamer heb voor. Voor de eindbaas. Maar niet al te gehaast zijn hier. Nick. Laat het maar rustig af op je afkomen hier, want. Oh. Rustig op me afkomen, zit er denk ik niet in. Oh boy. Hier moet je weer goed opletten. Want je hebt er zo... één gemist. Zoals hier. Oh, en ook dat. Ja, gelukkig dat de boot... ...niet snel genoeg is om... ...tegen de stroom in te varen. Of toch wel. Oké, ik heb ze allemaal. Gelukkig hoef ik dus niet terug uit te gaan. Nou, al zou je met de boot zou je nog wel terug uit kunnen gaan. Nee! Vuur zou eigenlijk een hele goede optie zijn geweest voor waar ik nu mee moet. Want ja, ik heb er nog 5 over. Dus dat betekent... Koning Dedede. Maar, ik heb Maxi Tomaat. Kan ik hem bevriezen? Daar heb ik eigenlijk nooit naar gekeken of ik hem kan bevriezen. Weet je, dat ga ik eens uitproberen. Hij is een pinguïn, dus je zou zeggen van niet. Oh, en natuurlijk heeft hij die... Tiran-illusie, koning DDD-fantoom. En een heleboel meer. Oh, natuurlijk. Auw. Fuck, hij is snel. Ah, maar ik kan hem wel bevriezen. Auw. Maar bevriezen duurt lang. Oeh. Dat is eigenlijk ook wel een strategie. Ah, nee, ga niet die dingen gooien. Alsjeblieft. Moet dat? Oh, en... Jouwtje! Alsjeblieft. En zoals je ziet, verandert dat de baan ook in ijs.
Oh, daar ging de verkeerde kant op. Auw. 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 Oh, nee, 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 nee. Tuurlijk. Oh, deze eindbazen zijn echt een stuk gevaarlijker. Holy. Auw. Bevries, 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 bevries. Vuur is een stuk minder gevaarlijk. Bevries graag, bevries! Oh, net niet. Tuurlijk moet je dat gaan doen. Jee! Volgens mij heb ik hem ook maar net een prik in zijn vinger gegeven om hem te verslaan. Oh. Oh, dat wordt nog wat. Maar hiermee heb ik dan de laatste 5 fragmenten van Leon's ziel. En daarmee heb ik ook het een en ander voltooid. Weet je, dit begint wel steeds moeilijker te worden om ook en nog erbij te moeten praten en niet af te gaan, laat ik het zo maar zeggen. Oeh, welke hebben we nu? Oh, dit is de coole vrachtwagen van hoe we de eerste keer Elphilis deden verslaan. Jammer genoeg had je deze dit onderdeel dan niet bij de ultieme beker gedeelte. Daar zat het jammer genoeg niet bij. Ah, oké. Okay. Ja. Tja, tja. Je kunt niet altijd alles hebben. En ik kan nog altijd naar lab de ontdekker gaan om alsnog dat level opnieuw te spelen. En daarbij dus ook het trucgedeelte. Maar dan moet je ook door Liamgar heen gaan en door dat mutatiemonster, hoop dingetje, wat dan ook. Ah wel. Om 2 werelden te redden moet Kirby's laatste mondvol de grootste zijn. Dit lijkt dan misschien te veel, maar Kirby kan het zo te zien gewoon hebben. Zet hem op Kirby, zorg dat jou en Elphilis hoop voor de toekomst terecht blijken. Geef de ultieme genadeklap. En hiermee hebben wij dan de vergeten woestijn geopend. En met 51 zitten wij nu op 200. We hebben al 200 fragmenten van de ziel. En we komen steeds dichter bij de grens om naar het einde te gaan. Maar nu eventjes een stop nog in het Waddledee-dorp. Om weer even bij te tanken. En rust te krijgen. Oké, waar zal het dan zitten? Eventjes op zoek gaan. Kijken of ik dat cadeau-ding nog kan vinden ergens dan. Niet hier. Hier had je ook wat te zeggen. Hier had je wat te zeggen. Volgens mij heb ik dit al een keer gehad. Dat jij over Meta Knight aan het praten was.
wat heb jij nog te zeggen? De manier waarop onze dappere koning mij de lift ingooide toen ik struikelde om me te beschermen. Ik was er stil van. Normaal lijkt hij zo zorgeloos, zelfs een heel klein beetje lui. Maar wanneer het er echt toe doet, dan vergeet hij nooit zijn koninklijke plicht. Lang leven koning Dedede. Oh, dit is dus die Waddledee die ook daadwerkelijk gered was. Ah, oh. Blijkbaar is er ergens nog hier in de buurt een verrassingscode in het dorp. Tenminste, volgens Elvillen. Maar ik kan hem niet vinden. En ik ben hier toch wel even de hele tijd overal doorheen gegaan. Waarschijnlijk is het compleet voor de hand liggend waar het is. Alleen op dit moment ontschiet het mij dan. Maar goed, hey, ik bedank jullie voor het kijken. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. En ik hoop jullie bij de volgende keer terug te zien. Als jullie er genoten van hebben, laat een like achter hier beneden. Zo niet, laat dan een dislike achter. En ik hoor ook graag dingen over hoe ik mogelijk mijn video's in de toekomst kan verbeteren. In ieder geval bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doei!